Lift uw voet er eens op. Start. Kom aan, Jan. Zie je zo flink? Door, hè? Ja. Niet op de rotto, hè? Nee. Goed zo. Maar. Ja. Nee, schrik om te vallen, gewoon. Natuurlijk, wie zou er geen schrik hebben? Heel goed, Sam. Flink, hè? Ja, hij probeert nog eens te stoppen, ja. Hey, goed, zelf gestopt weer. Vanzelf. En nu gaan we zelf proberen te starten. Is die wel berghoek? Ja. Ik ben gewonnen. Ben jij nu weer gewonnen? Heb jij gewonnen? Is het ik heb gewonnen of ik ben gewonnen? Ik heb gewonnen, hè? Allebei, man. Hè. Ik ben winnaar. Ik ben de winnaar.